Door het warme waar ben de iepenluchtzwembaden wel wat populair. Maar wat zijn nou eens de regels? Nou, in principe mag je er in het zwembad er nog best wel heel vol. In het zwembad mag iedereen wel bij een andere. In het zwembad zelf mag iedereen bij elkaar zwemmen. Op de perrons wordt wel netjes verwacht en dat men oorlometer afstand neemt. En dat geldt ook de douchen ben sinds kwart ook weer iepen. Maar er zit wel de afstand tussen. Het is gewoon afspelen en het is dus net heel uitgebreid. Nou ja, maar zeep en alles begint te douchen. De wc's ben gelukkig ook gewoon iepen en die hebben we al sinds het begin eigenlijk iepen. En ja, we zijn een hele prutte echt aan het desinfecteren. Vorige week hadden we gelukkig al iets mooier waar. Dus gingen we al richting de 24 tot 26 graden. En dan merk je toch wel dat de meesten weer komen. En dat is dan alleen maar heel mooi, mijn gezin en al. De meesten hoeven op dit moment net te reserveren. Dus dat is echt wel heel plezierig. We gaan natuurlijk wel een maximaal aantal personen die erin maaien. Maar tot nu toe ben we er nog net aan het komen. Het Paradieske in Kallen had het hier woord aanpast. Nou, het is voor de abonnementen, daar hebben we dit hier even net verkozen. Omdat, ja, we weten net als er wel of net een tweede uitbraak kwam. En nou ja, dan moesten niet al je dingen gaan vergoeden. En ja, dat hebben we zijn van, dat is beter om dit hier even net te doen. Maar volgend jaar zit het er zeker, als het al is weer goed is, weer erin.